feit dat iedereen elkaar ontmoet, dat kennis gedeeld wordt, dat er ervaringen gedeeld worden. Het feest blijft natuurlijk geweldig. Het feest natuurlijk. Altijd weer het feest. Het feest. En die cultural walk natuurlijk, die is fantastisch. Het museumcongres is fantastisch. En Nina organiseert het museumcongres. En Sander is directeur van de museumvereniging. Nee, dat is niet waar, Nina. Daar gingen we nog over hebben. Dus, nee, dat is niet waar, Nina. Dat is... Hallo allemaal. Zijn we in beeld? Oh, we zijn in beeld. Ja. Grüne Brink, grüne cheese. Wat wie dat net zegt, ken is geen echte Fries. Ik ken het echt goed Fries praatje, maar ik kan het wel verstaan. En dan gaan we weer.